Ten eerste, het is natuurlijk een heel groot succes. We hebben 40 karren en er rennen ongeveer 60 man voorop. Fietsers en wandelaars. Dus ja, het is gewoon een succes. Het dorp leeft. Wat voor winkel heb je voor het eerst begonnen? En toen staan we erop en dat zijn de Boys, 1981. De prachtige dag. Je weet nog van de restbest. Zoeg je hem de Rijn op? Ja, weet jong, wie doet je best, wie doet zuis best, Maar het slaagt het net. Maar nog verder in. Hoe is het? Ja, best. Ja, ja. Ja, hartstikke gezellig. Ja. Hoor zo. Oh, nee, zeg. Ja, prima. Geweldig, hè? Ja, dat moet vaker organiseren worden. Mooier dan dit is er net, toch? De laatste weken kwamen ze erachter. Die gaan al weg. Toen hebben we de laatste weken eigenlijk maar het wat beknutselen hier. Nou ja, en zo gaan we toch wat ervan maken. Je vindt het geweldig. Dat is machtig. Dat is alleen nog min waar, maar ja, dat jouwt niks. Maar de pret net bederven, toch? Nee, dat is een traditie, die moet er ook in. Mooie kaarten daar. Die koen naar die doet het paard heen. Ga mij erheen, is ook mooi. Iedereen zit in hetzelfde bootje. Ik vind het heel leuk. Wat ga je wel mooi wijn? Ja, zelf maken. Waar bist du? Teamer. Nee, du bist eruit Gullit volgens mij. Ja. Ik teken over de jongen nog even een toetje en dan gaan we jongen lekker sliepen.